Grote drukte in de uitvaartbranche in Zeeland. Om bijvoorbeeld na een aantal weken langs te gaan bij een uitvaart die je gehad hebt. Voor een dankbetuiging of gewoon nog even een praatje. Dat is mij afgelopen week gewoon niet gelukt. En verder in deze Zeeland nu. Proef met frisse lucht in de klas. En nu iedereen weer mag, liggen blessures op de loer. Goedenavond. De Zeeuwse uitvaartbranche heeft een druk jaar achter de rug. De 3 crematoria in de provincie hebben zo'n 20% meer uitvaarten verzorgd dan in andere jaren. En dat komt niet alleen door corona. De familie De Ridder verzorgt al decennia lang uitvaarten in Zeeuws-Vlaanderen. De familieleden vonden de afgelopen 2 jaar heftig. Het zijn gewoon 2 moeilijke jaren en nog steeds. Het waren eigenlijk 2 schrijnende jaren. Dit zijn moeder Annelies De Ridder en dochter Alice. Ze verzorgen samen met vader De Ridder en hun andere dochter Mieke uitvaarten in de regio van Hulst en Terneuzen. Ze hebben het druk. De uitvaarten waar je nu mee bezig bent, daar heb je de tijd voor. Maar om bijvoorbeeld na een aantal weken langs te gaan bij een uitvaart die je gehad hebt. Voor een dankbetuiging of gewoon nog even een praatje. Dat is mij afgelopen week gewoon niet gelukt. Ook de crematoria hebben het druk. Zo heeft Terneuzen bijna 200 uitvaarten meer verzorgd vorig jaar dan in het jaar daarvoor. Ook de crematoria in Goes en Middelburg zeggen 20% meer uitvaarten te hebben gehad. Of dat allemaal mensen zijn die aan corona zijn gestorven, is volgens de crematoria niet te achterhalen. Hier in Hulst denken ze dat ook andere zaken, zoals bijvoorbeeld eenzaamheid, meespelen bij de extra overlijdens. We hebben heel wat overlijdens gehad van oudere dames, oudere heren die in een verzorgingshuis zaten, die de kleinkinderen het afgelopen jaar via beeldbellen hebben kunnen zien of niet, omdat ze daar gewoon niet mee overweg kunnen. Er is volkomen gelijk in. Mensen oud eenzaam, omdat ze zeer beperkt worden in het doen en laten. Vooral dat, vooral de eenzaamheid en eigenlijk zitten ze toch maar op hun kamer. De familie De Ridder heeft de afgelopen jaren samen met nabestaanden te maken gehad met verschillende beperkende maatregelen. Wel of geen koffie na de dienst, maximaal 30 gasten. Ze willen het nooit meer meemaken. De maatregelen die veranderen, dus de ene dag mag je nog 100 mensen, maar de dag erna ineens nog maar 30. En dan moet je ineens mensen gaan bellen en vertellen dat ze niet meer welkom zijn. Sommige families zijn al groter dan 30 personen, dus dan was het zelfs een keuze van wie van de kinderen nodigen we niet uit of wie van de kleinkinderen kan er dan niet bij zijn. En dat vind ik vooral heel verdrietig. 3 basisscholen in Zeeland hebben sinds vandaag luchtzuiveringsapparaten in de lokalen op proef. Ze hopen daarmee de luchtkwaliteit te verbeteren en een fijne temperatuur in de klas te hebben. De laatste maanden hadden ze het erg koud door coronamaatregelen. Ja, want de ramen moesten open, want we moesten ventileren. En dat was koud, ja. Want mijn handen waren koud. Is dat prettig leren? Nee, niet echt. Het was wel vervelend, want ik zit ook bij het raam en dan voel je het in je rug. En dan krijg je de rillingen. Grote installaties bouwen op scholen is vaak te duur. Ventileren was de enige optie, tot nu toe. Je hebt eigenlijk alleen een stopcontact nodig en een plekje waar die kan staan. En op die manier is het voor heel veel scholen toch bereikbaar om echt actief iets te gaan doen aan de luchtkwaliteit. Dikke truien kunnen dus terug in de kast. Het onderzoek duurt nog tot de zomer. Het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen ADRZ en Zorgzaam is weer flink gestegen. Lagen er de afgelopen weken opgeteld zo'n 20 patiënten in de ziekenhuizen. Nu zijn dat er 32. 7 van hen liggen op de intensive care. De gestegen ziekenhuisopnames komen niet onverwacht na de enorme stijging van het aantal coronabesmettingen. Toch is het voor ADRZ en Zorgzaam aanpoten, ook al vanwege het hoge ziekteverzuim onder het eigen ziekenhuispersoneel. De grootste partij op Noord-Beveland, Noord-Bevelands Belang, wil de toeristenbelasting gaan verhogen, maar dan wel op een andere manier dan gebruikelijk. De toeristenbelasting zou harder moeten stijgen voor grote recreatieparken en minder hard dan voor kleinere campings. Met dat plan gaat de partij de verkiezingen van volgende maand in. Noord-Bevelands Belang wil met hogere toeristenbelasting voorkomen dat de inwoners van de gemeente moeten gaan betalen voor gestegen kosten binnen de gemeente.
Toeristenbelasting is een van de belangrijkste bronnen van inkomsten voor Noord-Beveland en voor andere Zeeuwse kustgemeenten. Deze maand beslist de gemeente Goes of de noodopvang in de Zeelandhallen langer open mag blijven, tot 1 september. De 320 vluchtelingen in de opvang worden begeleid door het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers. Enkele van hun medewerkers weten maar al te goed wat het is om vluchteling te zijn. Ik ben opgegroeid als vluchteling. Ja. Heel mijn jeugd en mijn kindertijd. Dus allemaal in kampen zoals deze doorgebracht. Hassan Suljic werd tijdens de burgeroorlog in Bosnië-Herzegovina geboren. Het is allemaal zelf verwerkt. Voor mij is het niet zo moeilijk meer. Maar dat komt ook door de motivatie die ik heb. Dat ik welke mensen kan helpen met de ervaring die ik heb en de geschiedenis die ik heb. Dus dat gevoel is veel sterker dan de emoties die ik zelf voel van wat ik heb meegemaakt. Zijn ouders vluchtten met Hassan en diens broer via allerlei landen en kwamen uiteindelijk in Vlissingen terecht. Hey Hassan. In 2005 kregen ze de Nederlandse nationaliteit. Af en toe zit je ermee en je denkt terug erover na. Maar kijk, de ervaringen die je meemaakt, dat maakt je ook als persoon. Maakt het de man die je bent. En dat heeft mij gemaakt tot de persoon die ik op dit moment ben. En de persoon die ik op dit moment ben, is de persoon die deze mensen het beste kan helpen. Door als ervaringsdeskundige hier aan de slag te gaan. Hassan werkt als woonbegeleider voor het COA in de Zeelandhallen in Goes. Hij is niet de enige oud-vluchteling die daar werkt. Ik heb nog een aantal collega's die ook verschillende dingen hebben meegemaakt, verschillende verhalen hebben. Sommige bewoners hebben meegemaakt wat ik heb meegemaakt, sommige bewoners hebben meegemaakt wat mijn andere collega heeft meegemaakt. En door ervaring met elkaar te delen, breid je kennis uit en breid je toch uit, je ervaringsdeskundigheid uit, zodat hij de bewoners kan helpen. Door wat hij heeft meegemaakt, heeft Hassan een goed contact met de vluchtelingen. Je ziet enorm veel bewoners rondlopen en je kan je vertellen, elke bewoner die hier zit, is gewoon een boek. Het enige wat je nu op dit moment ziet is de kaft van de bewoners. Maar elk boek is super dik en super groot en super interessant. En zodra je erin gaat lezen, dat zijn verhalen die raken je heel erg enorm. Het werk voelt als een warme jas voor Hassan. Super bevredigend. Ik ga altijd tevreden naar huis en ik ga altijd tevreden naar werk toe. Nooit met moeite of wat dan ook. Ik sta ook niet met moeite op in de ochtend. Ik ga wel naar het werk toe van vandaag ga ik iemand helpen. En ik kan er voor iemand zijn vandaag en ik kan iets betekenen voor iemand. Dus weet je, het is echt een bevredigend werk wat ik kan doen. Daarom ziet hij ook zijn toekomst in dit soort werk. Ik ben van plan om dit echt een hele lange tijd te gaan doen. Het spreekt me aan, het past bij me. En ik hoop hier een langere tijd te gaan zitten. Eindelijk, het mag weer. Net als bij veel andere sporten is ook in het voetbal de competitie weer op gang gekomen. Maar na maanden stilstand is het oppassen voor blessures nu de voetballers opeens weer vol aan de bak moeten. Leeuwendorp afgelopen zaterdag. Zeelandia Middelburg gaat een bescheiden feestje vieren, want de zaterdag derde klasse wint bij de herstart van de competitie direct de eerste periodetitel. Trainer Nick Corré hier links is blij dat er weer gevoetbald wordt, maar er zijn ook zorgen. Aan de ene kant zijn we daar natuurlijk gewoon stikken blij mee. Maar we weten ook dat het natuurlijk een heel druk schema is wat de KNVB ons heeft opgelegd. Dat betekent dat je gewoon elk weekend moet je spelen. Nou, dat betekent dat je dus de arbeid-rustverhouding moeten we nu gewoon echt in acht nemen. Want blessures liggen op de loer. Omdat de voorbereidingsperiode op de herstart van de competitie veel korter is geweest dan normaal, 2 in plaats van 6 weken, is dat ook te zien op de training en in de wedstrijd. Je ziet dat gewoon automatismes en inhoud bij spelers. Maar ook gewoon het stukje, het cognitieve. Dat je denkt van nou, ik ga die bal aannemen. Maar dan ben je al zo vermoeid dat dat op het duur niet meer lukt. En dan kan je als trainer gaan lopen roepen. Maar die jongens willen het wel, maar het lukt dan gewoon nog niet. Daarom kiest Corré bij Zeelandia Middelburg voor een geleidelijke trainingsopbouw. We gaan op dinsdag nu gewoon veel minder fel trainen. Omdat die wedstrijden al zwaar genoeg voor de jongens zijn. Fel trainen hoor ik al. Ik ga erover verder praten met sportverslaggever Tom Druppers. Tom, er moet misschien ook het nodige ingehaald worden. Hoe druk krijgen de amateurvoetballers het? Nou, heel druk, want ze kunnen vanaf afgelopen weekend gewoon elk weekend aan de bak. Tot begin juni gaat er gewoon elk weekend gevoetbald worden. En dan hebben sommige teams ook nog door de week zijn wedstrijd. Dus je kunt je voorstellen dat er heel veel voetbal op het programma staat de komende maanden. Ja, veel voetbal op het programma. Hoe groot is dan die kans inderdaad wat gezegd werd voor blessures? Nou ja, die kans is wel redelijk aanwezig. Omdat ze natuurlijk weinig gevoetbald hebben de laatste tijd. Alleen vanuit de wetenschap is het ook zo dat daar natuurlijk ook wat over onderzocht is. En bewegingswetenschapper Wouter Verstraeten die weet daar meer van. Ja, die zorgen begrijp ik echt heel goed.
Het is natuurlijk lang geleden dat we wedstrijden gespeeld hebben. Het is natuurlijk leuk dat we weer mogen. Maar inderdaad, nu 2 weken voorbereiding op een seizoen met heel veel wedstrijden die nog gespeeld moeten worden, is echt wel veel te kort om inderdaad blessures te gaan voorkomen. Volgens de bewegingswetenschapper uit Arnhemuiden is de kans op spierblessures groot, nu spelers in de lockdown lang hebben stilgezeten. Het zorgt er ook voor dat contactblessures, nou bijvoorbeeld een harde tackle, vaker zullen voorkomen. We moeten echt wel wennen aan opnieuw de belasting van een wedstrijd. Want een wedstrijd is toch echt iets heel anders dan een training. Er wordt ook gezien dat er in wedstrijden sowieso veel meer blessures voorkomen dan op training. En met een slechte voorbereiding zoals nu kan dat eigenlijk alleen maar erger worden. Voetbaltrainers moeten hun elftal vooral niet over de kling jagen tussen de vele wedstrijden door, zegt Verstraeten. Ook voor de spelers heeft hij nog een advies. Vooral is het ook belangrijk om te herstellen tussen trainingen door en na wedstrijden. Dus kies er bijvoorbeeld voor om na de wedstrijd of na de training nog even uit te lopen, even de afvalstoffen uit je spieren te halen. En na de training even een herstelshake, eventueel een massage om het bloed nog een beetje door de spieren te laten gaan. En zo eigenlijk optimaal aan de start te staan van een wedstrijd. En dat kan een speler dan nog doen om misschien die blessures te kunnen voorkomen. Ja, als je dat zo ziet, dan kan ik me zo voorstellen dat bij een aantal clubs dan dit seizoen niet het beste, maar misschien dan wel eindelijk het fitste team aan de start staat. Ja, want het is natuurlijk wel zo, je wil wel graag je beste spelers hebben binnen de lijnen. En als je die mist in de cruciale wedstrijden, dan scheelt dat nog als je bijvoorbeeld voor kampioenschap of tegen degradatie speelt. Het is wel interessant om te gaan volgen de komende maanden. Gaan we zeker doen. Ton Druppers, dankjewel. Een fijne verandering na gisteren. Het was vandaag droog en zonnig. De temperatuur schommelde rond 7 graden, al was de wind nog soms krachtig. De komende 2 dagen worden bijna lenteachtig droog en tegen de 12 graden. Ja, donderdag, dan valt er af en toe weer wat regen en daarna wordt het kouder met 's nachts misschien ook wel lichte vorst. Ja, die wind is een beetje gaan liggen in vergelijking met gisteren, maar iedereen is ook, kun je wel zeggen, een beetje aan het nagloeien van het NK tegenwindfietsen van gisteren. Op de redactie kwamen veel foto's binnen van het evenement. Zo'n 300 deelnemers op fietsen zonder versnelling moesten 8,5 kilometer afleggen tegen een keiharde wind in. Met daarbij ook nog eens een keer flink wat regen. De laatste 10 meter, 8 meter, 6 meter, klaar, stop de bak. En kijk op onze site voor meer over de uitslag van het NK tegenwindfietsen. Tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen in beweging. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.